Je hebt gereageerd naar Entry of the Boyars van de Noorse componist Johan Halvorsen. Dat niet Noors zo goed is, maar dat heb ik vandaag al geleerd. Het is Noorwegen wat we verlitten en we gaan naar het warmbloedige zuiden. We gaan naar Tico Tico. En dadelijk heren, dan zei ze, oh die. Het is een vooral bekend Braziliaans lied. Tico Tico betekent een bijzondere vogel. En het is componeerd door Sequinha de Abreu in Joontje Santje. Dat is al een heel kort lied. Er zitten twee solistenpartijen in. Pieter Steenekes op trompet en Feike Slager op trombone. Nee, Tika Tika, gaan we voort terug naar een optreden van Release. Een hartelijk applaus en swing erin voor Tika Tika! Reel myself out on a long
and go and gone. Oh, no. Here I go. Hold me down. I'm a balloon and I'll fly away. If you don't hold me down, I'm a balloon and I wanna say the hand I need on my string is you, quiet and steady and ready to pull me to earth when I'm losing touch with myself and what I love so much. Oh no, here I come, hold me down, I'm a balloon and I'll fly away. If you don't hold me down, I'm a balloon and I'll never stay. Dan gaan we gauw terug. We gaan naar het Frankrijk, de Franse chansons. In Sillaans is nog een solo van Davine en daarna dat is een combinatie met de stedelijke harmonie La Vie en Rose. In het Festival van Edith Piaf, wat ze in 1946 geschreven had. Dames en heren, jongens en vrouwtjes, een hartelijk applaus voor Davine. Deze? Ja. We zijn weer bijna startklaar. Goed. Deze is van Jacques Brel. Au premier temps de la valse, toute seule, tu souris déjà. Au premier temps de la valse, je suis seule, mais je t'aperçois. Et Paris qui bat la mesure, Paris qui mesure notre émoi, et Paris qui bat la mesure me murmure, murmure tout bas. Une valse à trois temps qui s'offre encore le temps, qui s'offre encore le temps de s'offrir des détours de côté de l'amour. Comme c'est charmant la valse à quatre temps, c'est beaucoup moins dansant, c'est beaucoup moins dansant, mais tout aussi charmant que le valse à trois temps, le valse à quatre temps, le valse à 20 ans. C'est beaucoup plus troublant, c'est beaucoup plus troublant, mais beaucoup plus charmant que le valse à trois temps, le valse à 20 ans, le valse à 100 ans. La valse à 100 ans, la valse à 100 ans, de chaque carrefour d'un Paris que l'amour fraîchement au printemps. La valse à 1000 ans,
La valse a 1000 temps, la valse a 1000 temps, de prochaine de 20 ans, pour que tu aies 20 ans et pour que j'ai 20 ans. La valse a 1000 temps, la valse a 1000 temps, la valse a 1000 temps, de s'offreusement, trop sans trop le temps de bâtir un roman. Au deuxième temps de la valse, oh ma sang, tu es dans mes bras. Au deuxième temps de la valse, nous comptons tous les deux, 1, 2, 3. Et Paris qui bat la mesure, Paris qui mesure notre émoi. Et Paris qui bat la mesure, elle nous fredonne déjà une valse à 3 temps, qui s'offre encore le temps, qui s'offre encore le temps de s'offrir des détours de côté de l'amour, comme c'est charmant le valse à 4 temps. C'est beaucoup moins dansant, c'est beaucoup moins dansant, mais tout aussi charmant que le valse à 3 temps, le valse à 4 temps, le valse à 20 ans. C'est beaucoup plus troublant, c'est beaucoup plus troublant, mais beaucoup plus charmant que le valse à 3 temps, le valse à 20 ans, le valse à 100 ans, le valse à 100 ans, le valse à 100 ans, le choc carrefour ne paraît que l'amour fâche au printemps, le valse à 1000 ans, la valse à 1000 ans, la valse à 1000 ans, ne pas chanter 20 ans pour que tu aies 20 ans, pour que j'ai 20 ans, la valse à 1000 ans, la valse à 1000 ans, la valse à 1000 ans, ne s'offre seulement trop trop longtemps, de bâtir un roman au troisième temps de la valse. On valsons enfin tous les trois au troisième temps de la valse. Il y a toi, il y a amour, il y a moi. Et Paris qui bat la mesure, Paris qui mesure notre émoi. Et Paris qui bat la mesure, laisse enfin éclater sa joie. Une valse à 3 temps, qui s'offre encore le temps, qui s'offre encore le temps de s'offrir des détours de côté de l'amour, comme chez charmant la valse à 4 temps. C'est beaucoup moins dansant, c'est beaucoup moins dansant, mais tout aussi charmant que le valse à 3 temps, la valse à 4 temps, la valse à 20 ans. C'est beaucoup plus troublant, c'est beaucoup plus troublant, mais beaucoup plus charmant que le valse à 3 temps, la valse à 20 ans, la valse à 100 ans, la valse à 100 ans, la valse à 100 ans, le choc carrefour de Paris que l'amour a fait son printemps, la valse à 1000 ans, la valse à 1000 ans, la valse à 1000 ans, ne pas chanter 20 ans pour que tu aies 20 ans, pour que j'ai 20 ans, la valse à 1000 ans, la valse à 1000 ans, la valse à 1000 ans, ne sont pas seulement pour faire 20 ans, on va tirer un roman, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Dan gaan we door naar het nummer Il Silenzio. Het is geschreven in 1964 door twee trompetisten, Nini Rosso en Guglielmo Bresso. En het wordt voor het eerst spelen op de 20e betinkingsdag van de bevrijding in Nederland. Elke jaar wordt dit stuk bij een begraafplek bij Maastricht wordt dit nog heel iets spelen om de sneuvele Amerikaanse, Canadese en Engelse soldaten te betinken. Joet, dat wil ik hier spelen, met twee jonge solisten, Marco Vedema en Roel Steenekes. Hartelijk applaus voor Il Silenzio. Richting het eind van het programma. Het laatste nummer, wat je maar eens zullen, dat is Bands Around the World. Heel passend bij het thema van deze jongen, de reis rond de wereld. Het is gecomponeerd in 1972 door de slagwerker Paul Joder. En de dansgroep Release, die zelf hun dans tijdens het muziekstuk Shenlitter. Ik ga zelf even op Google invest, dat is bij Bands Around the World just. Ik begon in Japan, dat was het ek. En dan gaat de dirigent tussen terug praten wat Japans. En toen ik het even daar hoor, want mijn fans wie net zo goed. Toen zei ik, hoe zit het met die Japans? Ja, ik twijfelde er een beetje over, hè? Ja. Toen had ik naar een Braziliaanse versie jongen. Nou, had ik vragen hoe ze in Braziliaans weer. Ja, gie. Dus nou hadden we er een variatie op maken. Nou, dan wordt het spannend. Maar allereerst, hier wij naar het lied van de democratie. Het is schreeuwen en componeren door Gerrit Breitner. En wilst ik praat, mij een gala koor al bestaan gaan. En ik kom het hier om te zien, om te weten dat ze het wel doen. Het is de song bij de opening van het gemeentehuis in Boetenpost. Daar heb je eigenlijk de primeur zo'n beetje met dit koor. En daarvoor, of daarna, hebben we het nog bij de opening van het nieuwe professiehuis, zomer in Jouwt. En daar weer de koningin die de rug voor u ziet. Daar, en nu is het dus in Dokkum. Ze gaan weer, mijn koor, oefenen. Ik ben heel benieuwd. Een hartelijk applaus voor Gerrit Breitner, op vleugel, Clara Rulman, Stedelijk Harmonieorkest en het Galakoor.
de tiden die verloor je, hield die tappenij. Vader Ine is eerd heilig, maar wat kennen volk en mij. Het is Chesterberg en let de zijne horen schouder, maar menen kennen net. Let us dan in vrede drinken, hield die tappenij. En elkoor wat liefde schenken, want wij beheers aan erbij. Er is geen meer iets op dat, geen eigen niemand eigen God. Het is allereerste leven. Maar kleine vogels, het is het leven. Het lied van de Latijnen zonderij. Hast neer zijn. Smiet, wat dicht zit door ziepen, haal je lucht en lippen in. Ik allerlei stil te sliepen, jood is het zuiden, morgen is het de westenwind. Let in, lust je net begeeren, slacht in gouden jukken uit. Al wat libbet, zal ik best jaren, vleurig op bij een besluit. Yeah.
zou het zeggen in het Frans, in het Duits, in het Engels. Ik dacht gewoon maar in het Fries. Ik ben gehoord dat iedereen kent Fries verstaan. Hoop ik. En we zijn aan het slot van de Joka. En dan spelen we nog een heel mooi stuk om ik te meer te komen aan het thema van deze jong. Ik ga nog een mooie wereldreis mensen. We gaan naar Engeland, Schotland, Duitsland, Frankrijk, Spanje, Italië, Rusland, Japan, Mexico, de USA uiteindelijk nog. En nou ja, dat mag natuurlijk vierd worden in het prachtige stuk Bands Around the World. De mensen dus een muzikale wereldreis. En dat doen we eerst nog een keer naar een prachtig stuk slagwerk. En dan komt een vervaren van het koper. Komt ie? Ja. En die hebben uit prachtige kleur van een harmonieorkest. Het hout, de houten blaasinstrumenten. Ja. We spelen over hier. Bands Around the World.